Kun je mij vertellen hoe lang de Wereldwinkel al bestaat hier in Schijndel? Hier in Schijndel bestaat hij ruim 40 jaar, denk zo rond 42 jaar zoiets. Dus echt wel vanuit de begintijd eigenlijk. Zijn ze begonnen toch wel een beetje als een soort protest tegen de oneerlijke handel in de derde wereldlanden. Wat verstaan jullie onder eerlijke handel? Eerlijke handel is dat de mensen een eerlijke prijs krijgen voor wat ze verkopen. Aan bijvoorbeeld aan de wereldwinkel en gangbaar is in dat land. Hè, kijk, hier is natuurlijk een euro meer waard als dat daar bijvoorbeeld een rand in Zuid-Afrika is, maar dat het in verhouding is. Oké. En uit welke landen komen de producten zoal? Zuid-Amerika, Afrika, Azië en daar dan toch wel de landen, India die kant op, waar het gewoon hard nodig is. Jullie bezoeken de projecten ook zelf? Nee, wij zelf niet, helaas. Ik zou het wel willen. Ik reis wel veel, maar nee, wij gaan het in Culemborg halen. Daar zitten de importeurs, kleine importeurs, en die kopen het in. Die hebben ook certificaten, zodat het zeker eerlijke handel is, dat mensen waar krijgen voor hun geld en dat het hier terecht komt. En ik heb begrepen dat jij ook de inkoop doet zelf. Ja, met nog iemand, met Gemmy. En we proberen ook altijd mensen die nieuw komen, dat gaan ze ook met ons mee. Omdat ze dan toch zien waar het vandaan komt. Geopend? Wij zijn van dinsdag tot en met zaterdag open, van 10 tot 5. Nou, laten we hopen dat de markt uitgebreid wordt en dat de mensen de weg naar de wereldwinkel inderdaad weten te vinden. Ja. Ja, ik denk zeker dat het de moeite waard is. Ja, want mensen komen hier binnen inderdaad en ze zijn zo enthousiast van wauw, dat had ik eerder moeten weten. En dan komen ze ook terug.